wil dat gewoon even met je delen. Dat je gewoon stil moet staan bij het feit dat je nog leeft. Weet toch? Je bent gezond, je hart klopt nog. Wees blij, man. Wees blij. This motherfucking life I lead. Shit. Hella motherfucking roadblocks and crooked cops. We still ride though. West side. I want money in large amounts. My garage full of cars that bounce. Moving my tape to major weight, cause every dollar counts. Busses is jealousy, half these niggas is punks. They running off at the mouth till I fill it up with my pump. Dames en heren, jongens en meisjes, welkom weer bij een gloednieuwe verse vlog van Spenkanovic. Het is vandaag zaterdag. We zijn weer in het veld, net even boodschappen gehaald. Zoals je ziet, stem is weer back. 100% fit. Was ik een week terug ook al hoor, maar nu gewoon weer 100%, 100%. Je weet toch, als je die batterij oplaadt van die joystick of van je telefoon, is gewoon 100%, gewoon. Alles is groen, alles is groen. Ja man, we zijn er gewoon man, het is mooi weer, zaterdag. Net even wat boodschappen gehaald, net toch, even wat pakketjes. Nu rustig naar huis, chillen, ontspannen. Dus ik ben wel blij dat ik me weer goed voel. Nu kan ik weer werken aan strakke vlogs, weet je wel, voor jullie. Ook voor mezelf. Altijd leuk toch, altijd leuk. Hoe is het met jou? Laat het even weten in de comment man. Hoe gaat het met jou? Ik wil even weten hoe het met jou gaat. Je kijkt vaak naar mij, maar ik wil ook naar jou kijken nu. Hoe gaat het met jou? Hoe is het met jou? Poeh, het is weekend. Lekker naar huis, ik heb geen planning. Dag 1 van het weekend. Morgen zondag, lekker rusten, weer voorbereiden. Ik heb vandaag gewerkt. Van 12:15 tot 4, korte dienst. Toch wel bijzonder productief, dus daar ben ik ook blij om, mag ik niet klagen. Weer wat geld binnengehakt natuurlijk, want de rekeningen moeten nog steeds betaald worden. De schoenen moeten ook betaald worden. Nieuwe kleding ook. De kapper, onder andere Mara ook. Ja jongens, blijven werken, blijven genieten. Festival season is bijna voorbij. Bijna voorbij. Ik weet niet of ik naar Paros naar de stad ga. Paros van de stad, sorry. Sorry hè. Het is volgende week. Ik moet even kijken man. Maar voor mij hoeft het niet zo hoor. Het is niet verplicht, hoeft niet. Ik heb niet echt die must om naar een festival te gaan nu. Dus ik zie het wel. Ik laat het echt op me afkomen man. Ik kijk wel. Ja, dat is wat ik wilde vragen eigenlijk aan jou. Wat voor vlogs wil je de komende periode zien? Laat het gewoon netjes weten in de comments. Dan ga ik ermee aan de slag. Want dan heb ik de papieren, weet je. Dus ik ben nu even papieren voor jou. Ik ben even papieren bij jou aan het verzamelen. Wat voor vlogs wil je zien? Vertel me. Deel het gewoon met me. Laat het weten in de reacties. Dan gaan we dat even waarmaken, man. Wil je festival... Nou, geen festivalvlogs. Die zijn pas voorbij. Die zijn pas voorbij. Wil je binnenkort vakantievlogs zien? Of wil je bijvoorbeeld dat ik naar een museum ga? Of dat ik naar een trampolinehal ga? Wat dan ook. Laat gewoon maar weten in de comments, man. Het is niet dat ik zonder ideeën zit, maar... Ik wil ook graag jouw mening horen, want je kijkt ook vaak naar mij. Je kijkt ook veel vlogs naar mij. Of je bent opnieuw op mijn kanaal, dat kan ook. Welkom bij deze. Wat voor vlogs wil je de komende periode zien? We leven nu in de maand september. Dus er komen, het weer wordt een beetje kouder. We kunnen gekke dingen doen op straat. We kunnen leuke dingen binnen doen. Laat gewoon maar weten in de comments, man. Ik ben echt benieuwd wat jullie reacties zijn. Deel het gewoon even in de comments. Haha. Voor de rest ben ik weer dankbaar dat ik weer gezond ben, man. Ik bedoel gezond, dat ik weer gewoon beter ben. Voelt echt fijn man, weet je. Ook met mensen bedankt voor de wensen, voor de beterschap wensen. Wordt gewaardeerd man, ik heb het gezien. Dus ja, weer back in the field, fris en fruitig. Vorige week naar Mara geweest. Ja toch? Dus dat is ook strak getrokken. Ja, ik werk nu veel. 5 dagen in de week, dus dat wil zeggen. Ik vlog nu meestal in het weekend. Door de week gaat moeilijk. Of ik moet eerder vrij zijn of zo, weet je. Maar voor de rest, ja, ik kan gewoon vloggen. Ik blijf gewoon vloggen sowieso voor jou. Maak je niet druk. Ik ga niet stoppen of zo. Maak je niet druk. Ik heb dit onder controle. Dus ja, ik wil gewoon weten naar jouw mening, man. Hoe is het verder met jou? Laat gewoon weten wat voor vlogs je wil zien. Wat je de komende periode van me verwacht. Wat je wil zien. December periode, maakt niet uit. Oktober. Walibi Halloween misschien. Wellicht dat ik ga, is nog niet zeker. Ik moet dat allemaal nog even bekijken, man. Is echt nog niet zeker. En voor de rest, ja, even zien. Wat wil ik zeggen? Je weet toch als je wat wil zeggen? Ik ben het kwijt. Ik ben het kwijt! Hè?
zeggen, ik ben al, even zien, het is nu 7 september. Ik ben al 3,5 week niet naar gym geweest, man. Is moe, man. Is moe, hè, son? Mensen vertellen me nog in mijn omgeving van, hé, je bent dun geworden, man. Niggas voelen nog mijn armen van, hé, ben je dun geworden, man? Wat is gebeurd? Toch een tijdje terug, was gewoon kast opgepompt. Niet dat je nu geen kast bent, maar ja toch. Spiermassa is wel wat minder geworden, man. Toen ik 3,5 week niet trainen. 3,5 week. Zie je hoe ondankbaar fitness is. Niet normaal, man. Waarom eigenlijk? Ja, ik was ziek toch, dus ik ben niet gegaan. En nadat ik beter ben, nu ik beter ben, ga ik ook nog steeds niet. Het is moeilijk om weer erin te komen als je lang niet bent geweest. Dus ik ga het morgen weer oppakken. Morgen zondag ga ik het weer oppakken, man. Serieus. Ja, man. Gewoon zeggen mensen, maar je bent dun geworden. Wat? Ik schrok, hè. Ik schrok. Ik keek gewoon naar mijn lichaam van, hè. Maar ik dacht van, ospang. I'ma let y'all niggas know when I'm back in the field. Y'all niggas will see. Komt terug. Komt goed, man. We komen binnenkort gewoon weer terug. Eetschema ga ook weer aanpassen. Ook gezonder eten, weet je. Dit soort troep. Kijk even. Popcorn en zo. Dat gaan we gewoon verplaatsen naar het weekend. Gewoon één cheat day. Eén cheat day in de week. Zaterdag of zondag, maakt niet uit. Maar gewoon één cheat day is prima. Zo hou je het stabiel, weet je. Met gezond eten, gewoon troep. We gaan het minimaliseren, we gaan het balanceren. Het komt helemaal goed, man. Ik ben trouwens gewoon in Amsterdam-Oost. Weet toch? Amsterdam-Oost. Amsterdamse velden, you know it, you know it. Binnenkort weer naar een andere stad. Even kijken wanneer, even goed plannen. Ah, genoeg gespeeld. Ja, het gaat gewoon goed met me, man. Ik ben goed in mijn vel. Weet je, ik mag niet klagen. Ik leef nog, ik ben nog op aarde. Ik kan je nog elke dag voorzien van vlogs. Dus ik vind dat gewoon belangrijk, man. Ik wil dat gewoon even met je delen. Dat je gewoon stil moet staan bij het feit dat je nog leeft. Weet je, je bent gezond, je hart klopt nog. Wees blij, man. Wees blij. Weet je, we maken leven soms moeilijker dan het is. Hoeft niet altijd, hoeft zeker niet. Lekker gewoon genieten, man. Lekker gewoon genieten. We zijn op aarde. We zijn op deze aardkloot met z'n allen. Met 8 miljard mensen. Zolang we nog in levende lijven zijn, moeten we niet zo klagen, vind ik. En gewoon het mooie, het leuke van maken. Binnenkort ga ik even een lijst maken met welke festivals ik het leukst vond. Ga ik het even voor je concretiseren. Ga ik het even op een lijstje voor je zetten. Je weet toch? Maar ik kijk vandaag nog Triangle Festival terug. Ik vind het echt hard, man. Erg hard. Weet je wat? Gewoon voor jou even een snelle throwback, hoor. Snelle throwback. Yeah!
was dat een harde dag, man. Dat was echt een harde dag. Ik blijf het zeggen, maar shout-out naar Rotterdam, naar mijn Rotterdammers. Blijft echt een harde stad, man. Echt een leuk festival. Volgend jaar gewoon weer daar, man. Gewoon weer daar, sowieso. Dus ja, nogmaals, Parels van de Stad is volgende week zaterdag of zondag. Ik weet het niet eens. Ik hou me niet echt mee bezig. Ik weet het niet. Ik zie het wel, man. Maar laat even je reactie onder ieder even weten. Volg me op Instagram, Spankanovi. Hetzelfde naam als mijn YouTube-naam. Ik drop veel updates op mijn Instagram. Weet je, is wat handiger. Daar drop ik ook mijn links voor mijn vlogs. Kun je ook gewoon op klikken. De links gaan niet weg. Dus je kan gewoon zeg maar het cijfer veranderen achter de link. Dus wil je vlog 20 zien, kun je gewoon weer terug naar vlog 20. Ik ben geen Scorpio van Mortal Kombat. Dat was dus vlog 20. Weet je, zo kun je het gewoon aanpassen. Dus laat even onder de reacties weten wat voor video's je wil zien, wat voor vlogs komende periode. En laat even weten hoe het met jou gaat. Dan even jouw stem horen, je weet toch? En ja, ik heb wel een verzoek gekregen om een meet and greet te doen. Maar ik wacht daar nog even mee, als de tijd rijp is. Je weet toch? Nu, ik ben nog niet echt ready. Nog niet. Het is nog te vroeg. Maar we komen er wel op. Gaat lukken. Die meet and greet komt sowieso. Aan het eind van het jaar wellicht. Of anders begin volgend jaar. Maar hij komt zeker. Maak je niet druk. We gaan het zeker laten lukken. Maar ja, laat even de reacties hieronder mijn video achter. Ik bekijk het even. Leuk je gesproken hebben. Fijn dat je weer kijkt. Ik zie het in de volgende vlog. Ciao.